Hier hebben we de trekker waar dus hard maar begonnen is, waar alles maar begonnen is. Dus hard is van niks al, en die een leenbedrijf begonnen. En ik ben op een gegeven moment verkikkeren rekken op die trekker, dat is een beetje goed ruimen. Maar dus hard laat je niet, je zou waarschijnlijk laat die diabetes. En daarna heb ik geleefd voor het trekkerspul, heb ik meer ontwikkelen. Misschien ik wel uit de steekje meeswaai, dat weet ik net. Op een gegeven moment, dan ben het krijgt vliegen. En dat heeft nou resulteert dat we dus 35 trekkers hebben. En ik heb altijd eigenlijk het sleutelin, ik maar van als het rijden. En allereerst ding, dat iedereen van zei, god wat doet er met die raadsel, hoe kan het ooit weer een trekker worden? Ik weet alles naar te vinden, ja. Dat is de mensen er ook waar, dan worden zeker weer even nou. Oh, er is nog meer? Jo, dit is het magazine. Nee, dat is de werkplaats. Het magazine zit erachter. Daar ligt een plankje vol met ontstekingsspul, carburateurspul, startmotors, dynamo's, drukgroepen, koppelingsplaten, hier van alle handen. Ja jongens, op zich is er geen nee te keer en toch is soms dat een onderdeeltje waar je hebt, maar dat krijg ik net bij. Maar zo zit het nog niet in elkaar. En dat is waar het mensen die ergens maar aan de gang zijn, dan is het Valhalla. Hè? Dat is als de serveersmeisje die hier een gleam van op de televisie komt, die zegt, oh zo'n onderdeeltje, daar zit ik op te wachten. Dat is, ja. Kun ze jou bellen? Ze maaien me bij die, ik help ook wel eens hier, maar ik ga hier gewoon, ik zei ik wil niks verkeerd, zolang ik er zelf maar aan de gang ben, dan maak ik niks verkeerd. Dat is, maar ik ben nu op een punt dat ik zeg, ja jongens, dat is speelbaar, dat komt bij mij net weer voor, dus dan kan ik wel voort. Dat is, je hebt ooit eens in je wijs, je zei dat het zoveel onderdelen, als alles verkeerd is van €1, dan is het miljonair. Ja. Daar heb je dus hardebreden. En deze auto die hebben we altijd houden. Ik heb hem hier in Verlien verkocht. En die man die won later weer verkeerd, toen heb ik hem weer omgekocht. Ja? Ja. Dat, toch een bijzonder gevoel. Ja, het gevoel, dat komt weer op hetzelfde. Hoe het leefde met de trekkers ontstaan. Ja, ik ben heel sneu van uw huid aanreiken. We zongen nog op maandag de morgen voor de maan, de Pinkstermaandag. Ik zou voor de maan en uw huid zou te zwillen en uw huid laat diabetes. Nou, dan heb ik dat werk dat ik uitbesteed aan Noor. Maar de maandag en de tijdens en de waanzins zijn wij gewoon weer aan het komen. Dat wie, ja, zo wie dat. Ik zie wel naar de rouwverwerking geweest hier, dat is dus de net geweest. Het had van mij, we hebben verleden hier, toen we het 40 jaar in, toen hebben we nog een in memoriam advertentie in de kranten gehad. En dat heeft mij een soort goed gedaan. Ja, hè? Ja. Maar ik had er uiteindelijk nog moeilijk mee. Ja. Maar dat is, dat kan ook als je ouder worden, word je emotioneler. Maar ja, dat is, ik zie me toch hopen dat het ooit hier. Ja, want je hebt denk ik wel een goede baan met je huid. Ja, we gingen een soort ruzie, hè? Maar de oude jongen heeft altijd ruzie. Dat is gewoon mensen die dus kennen, die zal ik wel zijn, ze teren gewoon even, maar dat jij erbij. Maar nou wil je ijzersammeling kwijt. Ja. En waarom is dat? Omdat ik zelf ziek ben. Ik weet niet meer hoe lang ik ga, maar ik heb nou, dat de meeste van mijn leeftijd, maar de langste tijd hier omroem. Ik heb zwier aan de long. Ja, ik wil eigenlijk bij mijn leven proberen dat het een beetje op het fatsoenlijk netjes plak komt, dat het tentoonsteld kan. Als ik ben gewoon hier, ik ben in het druk om maken, dan denk ik zo, jongens, dat staat er allemaal en je rijdt niet maar. Maar wij moeten het nou zelf doen. Ja. Dus, dan komt het op een gegeven moment, dan komt het in een streetje. Ja, dan ben je niet meer, dat is alleen maar recht uit. Nou, en dat doen we nou. En we zullen wel weer het skip krant.